Nou, hij snuift in de nest om en volgens mij het er al nog. Dat brengt er voor. Dus hij komt direct weer om en dan pakt er door. En dan pakt er door. Ja, is dat alarm ik wel van de vogel te lopen. Hup, nou is het leeg. Hoe ga je dit nou filmen? Dit is mijn nachtcamera hier, dit gebeurt. Wat voor camera is dat dan? Dat is een cameraatje, die zet erbij, die gaat houden op bewegende beelden. En die slaagt op dat moment aan als er wat bij komt. Kun je dat de zien laten, werd het nou weer boeten door? Jazeker wel. 2 jaar geleden is Dijksma zijn jachtbakvergunning kwijtrekken omdat de faunabescherming een rechtszaak ontspande in deze wijze van jaaien. Met hulp van het jacht kunnen de jagers de foksen naks makkelijker zitten, maar de faunabescherming vindt dat er toch de natuur te bot versteurd wordt. Zonder het verbod is er oneenigheid over hoeveel keer de foksen nou echt onrucht zien. Dijksma claimt dat er in dit geval 120 nesten leeg binnen, van liepen, stroomliepen, tjerken, skriezen en einen. De camera levert het bewijs. Nou, ik denk dat er zit dus een bewegingssensor zit erin. Zo gauw als er wat beweegt dus bij het nest, dan neemt hij direct op. Dus ik de opname dat de vogel van het nest en op het nest gaat. Maar zo gauw als er dus in dit geval dus een vos bij komt, dan registreert hij dat ogenblikkelijk, dag en nacht. Je hebt 3 aan van de liepinlijn en zo waarschijnlijk en het is leeg, het is geen leeg. Maar hier is de stippenkaart van alle nesten die je lijn hebt in dit gebied. Alle groene stippen. Nou ja, die lezen er nog of die ben uitkomen. En alle rode stippen die ben opvreten. Dijksma spreekt van een fokse explosie bij Radsterhouwen. Hij hoopt dat de beelden de politiek uitzogen dat er maar 1 remedie is. Laagbakken we weer om zo gauw mogelijk. En meer aan de predatie ervan in een hele gerijde vogelbeweging. Met volle meer aan gebeuren. Het gaat zo helemaal naar de kloten.